Also, omdat je, oh man, I don't want to listen to other men. Dan ben je een beetje insecure. I mean, ik denk dat we meer, if you know, echt zelfverzekerd, reason you're on the blacklist. Well, I'm black. Then so put me on the blacklist. Who cares? So, maar bakarat, nooit meer om ik zo'n probleem, want dan kies me Amerika boeken, nooit meer. Nooit meer naar. Ik show me eens meer reizen, no? Als hij dat mee reizen, more makkelijk game. Ja. Ik ga rommels aan me halen, dat me kom, ik kom. Ik ben was aan een boeken toch? Ik kan niet meer bij post me kom back als er. Jullie doen dat liever samen. Ja, omdat, maar zo is onze relatie altijd geweest. Samen gewoon, weekend. Hey, hoe was Puerto Rico? Hoe ik weet. Hey, hoe was Mexico? Mama zoontje uit van Mexico, dus dan komt hij meestal ook mee naar Mexico, Bahamas of whatever. Maar ja, sommige dagen staan we gewoon op en dat met aki. Als man naar mijn vrouw maar los, dan als man naar mijn vrouw, naar mijn mattie toe. Hoe vind je het? Maar if mijn vrouw nog maar de mijn mattie, mijn nog maar tak alles aan mangas, maar dat. Ik tof dat we horen secrets goed zijn even Isabel. Dus. OLU de one see me fall, maar den do sabi taka Barki Procent SU.